Ik zie de noodzaak, ik zie de urgentie, maar ik zie ook het plezier om een duurzamere werk- en leefomgeving te kunnen creëren. De duurzaamheid moet ook met name leuk zijn. En laten we vooral met elkaar dat proberen op te zoeken. Dat je ook gewoon op een heel andere manier ermee bezig kunt zijn. En dat, ja, vind ik zelf gewoon heel prettig. Je ziet nu dat je rechtstreeks ook de samenleving kunt helpen. Dat je echt, dat het echt nodig is om je bezig te houden, bijvoorbeeld met bestrijding van leegstand. Jarenlang, generatie op generatie, ging het over meer en groter. Maar ik zat me laatst ook te bedenken van, goh, wat gaan mijn kinderen over 20 jaar aantreffen? Ik ontmoet steeds meer mensen uit één stuk die eigenlijk zeggen van, nu snap ik eigenlijk waar het naartoe gaat qua duurzaamheid. Hoe ga je met jezelf om? Hoe ga je met je medewerkers om? En hoe ga je met collega's en vooral met je klanten en relaties om? Wat ook heel belangrijk is, is dat je natuurlijk heel lang in een soort van oude economie hebt gezeten. En er is nu gewoon een verandering gaande. Maar we gaan voor een deel zelf bepalen hoe die nieuwe economie eruit ziet. Dat is heel erg spannend. We bestaan 75 jaar in dit jaar. 1938 begonnen in de fouragehandel. Dus wij zijn al van oudsher gewend aan het sluiten van kringlopen. Nu is het een volledig ander bedrijf. We zitten nog steeds wel in fouragehandel. We zijn onze wortels wel trouw gebleven. Maar in de jaren 60 is ook de stap naar de recyclingbusiness gemaakt. Grosso modo drie activiteiten. Datavernietiging, recycling en fouragehandel. Het restproduct van de een gaat naar de volgende fase. Dat is weer grondstof voor de ander. En zo is het eigenlijk het bedrijf altijd doorgegaan. We zijn bezig lokaal met een aantal dingen. Containersystemen ontwikkelen. We zijn bezig met het verbeteren van onze processen. Voor kunststofrecycling ook goed met onze afnemers in gesprek. Welke combinaties kunnen ze gebruiken? Wij hebben bijvoorbeeld hier in de regio heel veel glastuinbouwbedrijven. We hebben dan ook een speciaal containersysteem ontwikkeld om bloempotten en plantentrays uiteindelijk weer apart in te zamelen. Ons bedrijf over 10 jaar is nog steeds nog veel meer intensief bezig met de klant. En nog veel meer gespecialiseerd in dat wat hier in de regio gebeurt. Specifieke oplossingen creëren. En ook veel beter erover communiceren. Ik denk dat dat ook een heel groot verschil is met in het verleden. Verleden was het van, het is buiten mijn deur, dus daar houdt het op. En in de toekomst zal het veel meer zo zijn dat de klant ook wil weten waar zijn product naartoe gaat. Die moet je veel meer verantwoorden wat er met de stromen gebeurt. Het is echt het sluiten van kringlopen, maar die kringlopen moeten ook zichtbaar worden. We'll be right back.